Even reorganiseren. Dat mag ik nog een keer. Nou, ik ben Roel Snip en ik woon in Rusterveen en ik ga zelf een klus- en onderhoudsbedrijf. Nou ja, dit is de omgeving hier en Veenhoop en Nijbeets. Dus dit is een protte werk, mijn werkzaamheden eigenlijk wat uitvoer. Ik speel hier wat gitaar en dan ga ik wat Friese versjes, zong ik er dan wel bij. Nou ja, ik praat hoofdzakelijk Fries. Ik ben de klant Hollander of Nederlanders. Iemand die het echt net wil en die het kent, ja. Dat is gewoon ieder zijn eigen. Ik bedoel, ik praat Fries, ken een oor, die praat Hollands. Dus iedereen moet dat zelf weten. Ik heb jouw ben zelf en die ben natuurlijk Friestalig opgevoerd. Zo liggest in mijn hart, geen dag dat ik net even ondij.